Saide. Mine, Namarilva. En dit is Pangtori. Vandaag gaan we weer tellen. We gaan van het cijfer 20 tot en met 30. Schraap je keel? Ik noem ze op, zodat jij ze na kan zeggen. Ben je er klaar voor? Tutenti. Tutenti wang. Tutenti tu. Tutenti 3. Tutenti 4. Tutenti 5. Tutenti 6. Tutenti 7. Tutenti 8. Tutenti 9. 3 tenti. Sla deze video op, zodat je er altijd mee kan oefenen. En bezoek de Spangtori website om meer en beter Sranang te leren. Volgende keer zie ik je graag weer terug bij Spangtori en Tamboen.